Jelke doet de boekhouding even. Wel een hele waslijst, joh. Maar de kaart ook al vol. Welk vak moest het? Een vak zingen. Oh. Een hele hoge stoel. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik riek correct uit Driessen bij, want ik ga zaken bij tante Afina en ome Jelme bracht. Hij hier mij opzet zin een Ajax-pak, jongen die. Hij zei, dat kan ik ome Jelme mooi kleren, want die is PSV-man. Dus ik zei, dat is wel een goede grap. De bal mij natuurlijk. Dus hij zei van, misschien dat Jesse wel even bellen, die met mijn voetballen wil. En waarom is hij naar Driessen? Nou, wij zoeken Joet naar de Ikea en Saak zei, nou, dat hoeft om mij net, heb ik net zo volle zin in. Word ik helemaal. Oepsie. Wij zullen een soort van, er is zwaarkast op helje, een bureaustoeltje. Dus ik ga met Jelke en Ildau richting Grace. Dan wel een stukje rieden, hindert niks, vindt Ildo net zo slim. En natuurlijk Zweedse gehaktballetjes ziet er daar, super lekker. En dan hellen we zaken van middag weer eens op. Dus dat is een beetje wat op de planning stiert van Joet. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij en deze keer onder de zwaarkast, bureaustoel, naar Grace. Hi. Is toch lekker boet, maar het is lekker waar net. Vestje ging gewoon uit. Oh, mooie blankers dat paakje. Oh, wauw. PS is dat. PS, die rook echt heel lekker, hé. Moest maar eens roeken. Moest maar eens roeken. Dus toen samen hij hem naar de winkel, hé. Ja. Go een kastje hellen. Daar is een tante Vinata. Zaak is naar tante Finata. Hoe heet het? Ja, snap ik. Maar dan word ik vanmiddag gaan we naar tante Finata. We zaken weer op hellen. Zullen we dat doen? Dan goes toen ik mij. En met mij en hij mij. Oh, moest je op haar? Nee. Mem die op haar? Ahoy. Voorzichtig, voorzichtig, voorzichtig. Ja, die haak. Nou ja, die had Ilda. Voorzichtig. Stoem op haar. Maar ze zien heel mooi blauwe glasjes. Maar ze zien, het lijkt het heel mooi. Oh, cool checkje, hè? Lijkt het mooi, hè? Nou, met de vingers erom, schat. Wauw. Coole diva. Dat is die, hè? Er was nog een, ja. Even zien. Dat is te waar. Neem beide maar mij eens kiezen. Ja? Doe mij maar eigen op. Chiki! Dat lijkt op tafel. Oh, die oorbril uit op tafel. Ja, pak ik. Zullen we zo die kant op? Is de kleed? Oh. Oh, Wiefke. Oh, Wiefke. Sting in. Hey, oh. Ja. Ja, Jeske, doe eens net op de trampoline. Schat. Goed wat mal. Het is een chintje. Sweet mijn yes. Ja. Chintje. Huppatee. Weg ermee. Nou, we gaan, joh. Kom. Hoe de stip. Bovenop. Huppatee. Wil je nog meer stippen? Ja. Shit, daar ben ik al een stip. Al je stipjes. Huppatee. Maar achteruit, hoor. Het is je grot, hè? Ja, hij mijn haar. Zulke zelf. Ja, maar met al je auto's hierheen. Een beetje gevaarlijk, toch? Mam, Tilla. Nee joh, je kunt toch zelf stappen? Shit, doe hij uit mijn haar. Pak hem. Hij is uit de hand. Een grote trap heel daar. Ze hem die nou wel even tillen? Een beetje heeg, hè? Til haar wel even. Of til, ja. Wel heel heeg. Nog een roltrap. Wat gaan we heen, hè? Dit is echt zo'n waterzoek, hè? Een ballenbakken zo. We nemen die mooi mee. Wat mama? Was erin zitten of was erin? Erin zitten? Hey, thank you. Was je erin zitten, Bossa? Ja. Dat kan ik wel, ja. Kijk even. Dat is een haar uit de hand. Wat vies doe je?
een hobbelhinder eland. Een hobbel. Oeh. Dus moet de voeten hierop zetten, denk ik. Zo. Zo. Hier op het randje. Zo. En die horen daar. En dan is het hobbelen. Oké, maar kijk. Hobbel, hobbelhinder. Het is helemaal stickers. Oh, hier is sticker. Zo daar. Nee, hallo. Hallo. Hier zit in de gaten dat heidje weer, hè? Zijn we verder? En dan wel meer spul. Kom maar. Verder zien. Slagen tot zo? Oh. Oh. Vreemd goed. Heid. Mike zitten. Heidi. Dit is echt een leuke kleur. Dus. Vet schattig. Ga je lekker om douchen? Want laat douchen even zusjes. Ja. Ben we net mee wend? Wie we wel wend? Ben we net mee wend? Nee, net goed? Net goed, Hilda? Oh, hij doet echt niks. Oh, hij doet niks. Hij doet echt niks. Nee, gelukkig heb hij nog weer met de kleren aan. Maar weg met haar. Wat verder? Hoi. Hoi. Nee, mooi kerstkaas. Oh ja, dat is wel mooi hè. Ja. Oh, Dit is een mooi kermerke. Dit vind ik zo handig hè. Van die... Nou, hebben we net. Zit er wat in? Oh, een stoeltje. Ja. En een bedje. En knuffels en boeken. Wauw. Dat is nog niet. Super schattig. Ja, 12 van die. Ja. Maar zijn code op schroot, denk ik. Ja. Ken ik. Dat kist toe. Dat kimmer. Hey, kom maar. Hier kunnen we eten bestellen. Kom maar. Kom maar naar huis. Als het net koopt, is het net die vestje hoor. Hey. Even net. Er stond kleurje. Ik kies een kleurje kiezen. Zo. Roze. En dan gaat het roze. Dat is pas proberen. Zie. En dan zei ik wel peers. Druk je op peers. Dan kies ik bij peerskleur. Oh. Ik kies een kleurje kiezen die is lust. Ik kies hier een kleurje denk ik. Het is met een hartje maatje. Een hartje van Hilda. Kraaltjes. Ja. En als het op naai was, dan druk je op die. Het kruisje. Drukken. Check eens nou weer op naai. Oh, lekker, lekker. Lekker eten, jongens. Heerlijk. Is het nog niet? Hier had je nog hele happy. Ja, heel happig. Lekker. Zo ga je erin blazen? Dat is mooi. Dat is heel heeg, hé. Lekker park eten. Nou, hier een je. Jelke doet de boekhouding even. Wel een hele waslijst, joh. Maar de kaart ook al vol. De Koelaberg. De Koelaberg. Krukje. Past het nog? Heel wel past er nog bij? Beetje krap, hè? Hé, man. Ja, die materiaal is heel grut. Er zit een lamp in, hè? Een mooie lamp had men bezocht. Die doen we. Vind je die wel mooi? Ik ken het, jong. Materiaal niet zitten. Of je maar dit in de achterkant hoor, dat ken ik nog. En misschien nog wel eens vinden, kennen jullie? Fietje maar waar. Stelling zit er. Stelling fietje. De bureaustoel. Hopelijk is alles er. Blijkt nog wel eens dat het op is. Soens. Welk vak moest het? Nou, pak zingen. Oh. Dat is een hele hoge stoel. Oh. En dit is een tag. Oh, daar. En kapje erbij, hè? En op scherm, jongen. Een bekje net. Ja, van zal iets van, hè? Een lamp, dat is een pit. Maar net vallen, maar net stik. Ja? Volgende stelling. Oh, hier ben de kastjes, denk ik. De Ivar. Ivar. We binnen compleet. We zullen betalen. Ja, dit is van die. Oh, bij die van. Ja,
Die fiets zit er los. Wij zullen alles even betellen, inladen. En dan gaan we weer op naar Broekster. Oh, dan gaan we naar zaken, hè? Hij heeft zaken aan weer op. Zullen wij die fiets er even versen? Als je toekomst staan. Nou jongens, we gaan alles weer er. Wie een bang dat net alles weer is, want dat is die online net. Maar alles weer er. Dus we gaan zelfs nog extra spul. Jij kijk heel blij mee. Maar we zijn heel dat tevreden met je sprooi. Heel blij. Heel blij mee. Grote blij. Grote blij. Wij gaan zo op naar Dries om zaken ophellen en dan gaan we naar huis. En dan gaan we van het weekend wel wat te doen. Iemand wat te zetten. Ja, Lois haar huis. Ja, Lois huis. Hey, wij zo'n sissen. Voelt dit nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauw toen kom heen. En via het netten. Chill app te downloaden voor die tablet of telefoon. En naar je. Slag. Hoi. Hey,